Jongens, gaan jullie Twister spelen? Hallo? Gaan we Twister spelen of niet? Ja. Ik heb goed iemand. Ja! Oeh, Wesley speel. Ik ga straks je Bill spelen, team Wesley. Hou die Bill. Oké, ik ga draaien. Linkerhand op groen. Ga je liggen? Deze leuk. Linkervoet op blauw. Rechterhand op rood. Wesley, dan moet je nog wel je linkervoet op blauw houden. Ik zit ook wel niet op blauw. Echt niet? Gewoon die andere voet. Oh, de rechter. Oh, rechter, dat was nog niks. Zo, laat maar. Rechtervoet op rood. Wat is mijn ook? Linkerhand op blauw. Ja, dit jaar niet zoveel bij Hoi. een DJ mij kan wat aan de top. Rechtervoet op zwart. Rood en rood DJ. Wat de hel? Linkerhand op zwart. Jezus! Rechterhand op groen. Oh, je zit gewoon over. Dat doe je gewoon expres. En rechtervoet op zwart. Dit moet een andere zwart. Nee, maar zij zit al op zwart. Ja, maar dan moet je een andere zwart. Kan niet. Nou, altijd de voet op tilt. Op een hand de voet op tilt. Oké, ja. Nee. Ja. Je gaat naar shit. Ja. Ja. Wesley, omdat jij hebt gewonnen, moet jij nu een shotje nemen. Nee. Ja. Kijk je Ozo. Wat is Ozo? Wesley moet Ozo. Wesley moet Ozo. Auw. Ik heb een hoofd gegeven. In mijn bel. Oké, hier is de Ozo.